Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. Datum van vandaag is zondag 24 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Simons benadrukte, economische stabiliteit heeft prioriteit boven snelle maatregelen. President Jennifer Simons heeft benadrukt dat de regering bewust kiest voor een voorzichtige economische koers om nieuwe schokken voor burgers en bedrijven te voorkomen. Volgens haar bevindt Suriname zich momenteel in een kwetsbare overgangsfase, waarin economische stabiliteit belangrijker is dan op snelle, populaire beleidsmaatregelen. Tijdens een uitgebreide toelichting op de economische situatie stelde Simons dat de regering de economie gecontroleerd probeert te sturen. Daarbij wil het kabinet plotselinge ingrepen vermijden die kunnen leiden tot extra prijsstijgingen of meer onzekerheid op de markt. We willen dat de economie in stabiliteit blijft, aldus de president. Volgens Simons trof de huidige regering bij haar aantreden een moeilijke economische situatie aan. Suriname roept CARICOM op tot sterker en regionaal beleid en meer weerbaarheid. Suriname heeft tijdens de 57e Community Council meeting van CARICOM gepleit voor een krachtiger regionaal buitenlands beleid en een weerbaardere Caribische gemeenschap. De bijeenkomst vond op vrijdag 22 mei 2026 plaats in Yoke Hospitality, Suriname. Minister Melvin Bouva van Buitenlandse Zaken, Internationale Handel en Samenwerking benadrukte dat de regio niet kan blijven discussiëren over dezelfde integratievraagstukken, zonder concrete vooruitgang te boeken. Volgens hem maken de huidige geopolitieke ontwikkelingen duidelijk dat CARICOM zich economisch en strategisch beter moet voorbereiden op internationale ontwikkelingen. Suriname heeft een van de hoogste zelfdodingscijfers in Amerika's. Zelfdoding onder adolescenten en jongvolwassenen in Amerika's is afgelopen 20 jaar sterk toegenomen en blijft een van de grootste gezondheidsuitdagingen voor jongeren in de regio. Dat blijkt uit een nieuwe studie die is gepubliceerd in The Lancet Regional Health, Amerika's. Volgens het onderzoek blijft zelfdoding de derde belangrijkste doodsoorzaak onder jongeren tussen de 10 en 24 jaar. De cijfers laten zien dat Suriname 2023 een van de hoogste zelfdodingspercentages van de Amerika's registreerde, met 28,7 zelfdodingen per 100.000 inwoners, staat het land bovenaan de regionale ranglijst, gevolgd door Guyana met 25,4 en Uruguay met 22,5 per 100.000 inwoners. Ook in de Verenigde Staten werd een stijging vastgesteld naar 15,3 per 100.000 inwoners. Werkgroep wil ferryverbinding Suriname-Guyana moderniseren en digitaliseren. In Nikeri heeft de presidentiële werkgroep Toerismeontwikkeling de afgelopen week een werkbezoek afgelegd waarbij met verschillende stakeholders uit de toerismesector is gesproken. Tijdens de gesprekken werd ingezoomd op kansen en knelpunten binnen de sector. De werkgroep staat onder leiding van Rachel Pinas, die als voorzitter verantwoordelijk is voor de coördinatie van de toerismeontwikkelingsplannen. Als onderdeel van de consultatieronde werd ook een bezoek gebracht aan het management van Kanawaima Management Company NV en Kanawaima Ferry Services. Daarbij stonden de toeristenstroom vanuit het westen, de dienstverlening aan passagiers en de verdere ontwikkeling van de ferryverbinding tussen Suriname en Guyana centraal. Volgens Pinas is de zogenoemde westelijke corridor een belangrijk onderdeel van de toerismeontwikkeling in Suriname. Zware regen en onweersbuien verwacht op natte zondag. Grote delen van Suriname kunnen zondag rekenen op nat en onstabiel weer. Volgens de meteorologische dienst van Suriname en internationale weersites zal het weerbeeld gedurende de dag worden gekenmerkt door zware bewolking en aanhoudende regen en onweersbuien. In de ochtenduren is het in vrijwel het hele land zwaar bewolkt met perioden van lichte regen. Naarmate de dag vordert neemt de kans op neerslag verder toe. Vooral in de middag en vroege avond werden verspreid over het kustgebied en het binnenland matige tot zware regen en onweersbuien verwacht. Plaatselijk kunnen de buien gepaard gaan met windstoten en tijdelijke wateroverlast. In het kustgebied waaronder Paramaribo, Wanica, Comoina, Saramacca, Coroni en Nikeri blijft het weer wisselvallig met perioden van stevige regenval.
Ook in het zuiden van het binnenland worden zware buien en onweer verspreid. Politie onderzoekt aanrijding van agent als poging tot doodslag. De politie van Leiding onderzoekt een aanrijding waarbij een politieagent in de vroege ochtenduren gewond raakte als een mogelijke poging tot doodslag. De bestuurder van het betrokken voertuig is na het incident doorgereden en werd nog gezocht. Volgens voorlopige informatie stond de agent in de inrit van zijn woning toen hij plotseling werd aangereden door een Toyota Rectus. Het kentekennummer van het voertuig is vooralsnog onbekend. Na de botsing stopte de bestuurder niet, maar reed direct weg. De politie werd kort daarna ingeschakeld en startte onmiddellijk een onderzoek naar de identiteit van zowel de bestuurder als het voertuig. Het slachtoffer liep pijnklachten op aan zijn rechterschouderblad en knie. Na medische behandeling kreeg de agent een verwijsbrief mee voor verdere controle op afdeling spoedeisende hulp. De verdachte is nog voortvluchtig. De politie sluit in het onderzoek meerdere scenario's niet. Werkgroep wil ferryverbinding Suriname-Guyana moderniseren en digitaliseren. In Nikeri heeft de presidentiële werkgroep Toerismeontwikkeling de afgelopen week een werkbezoek afgelegd waarbij met verschillende stakeholders uit de toerismesector is gesproken. Tijdens de gesprekken werd ingezoomd op kansen en knelpunten binnen de sector. De werkgroep staat onder leiding van Rachel Pinas, die als voorzitter verantwoordelijk is voor de coördinatie van de toerismeontwikkelingsplannen. Als onderdeel van de consultatieronde werd ook een bezoek gebracht aan het management van Kanawaima Management Company NV en Kanawaima Ferry Services. Daarbij stonden de toeristenstroom vanuit het westen, de dienstverlening aan passagiers en de verdere ontwikkeling van de ferryverbinding tussen Suriname en Guyana centraal. Volgens Pinas is de zogenoemde westelijke corridor een belangrijk onderdeel van de toerismeontwikkeling in Suriname. Zware regen en onweersbuien verwacht op natte zondag. Grote delen van Suriname kunnen zondag rekenen op nat en onstabiel weer. Volgens de Meteorologische Dienst van Suriname en internationale weersites zal het weerbeeld gedurende de dag worden gekenmerkt door zware bewolking en aanhoudende regen- en onweersbuien. In de ochtenduren is het in vrijwel het hele land zwaar bewolkt met perioden van lichte regen. Naarmate de dag vordert, neemt de kans op neerslag verder toe. Vooral in de middag en vroege avond werden verspreid over het kustgebied en het binnenland matige tot zware regen- en onweersbuien verwacht. Plaatselijk kunnen de buien gepaard gaan met windstoten en tijdelijke wateroverlast. In het kustgebied waaronder Paramaribo, Wanica, Comoina, Saramacca, Coroni en Nikeri blijft het weer wisselvallig met perioden van stevige regenval. Ook in het zuiden van het binnenland worden zware buien en onweer verspreid. Politie onderzoekt aanrijding van agent als poging tot doodslag. De politie van Leiding onderzoekt een aanrijding waarbij een politieagent in de vroege ochtenduren gewond raakte als een mogelijke poging tot doodslag. De bestuurder van het betrokken voertuig is na het incident doorgereden en werd nog gezocht. Volgens voorlopige informatie stond de agent in de inrit van zijn woning toen hij plotseling werd aangereden door een Toyota Rectus. Het kentekennummer van het voertuig is vooralsnog onbekend. Na de botsing stopte de bestuurder niet, maar reed direct weg. De politie werd kort daarna ingeschakeld en startte onmiddellijk een onderzoek naar de identiteit van zowel de bestuurder als het voertuig. Het slachtoffer liep pijnklachten op aan zijn rechterschouderblad en knie. Na medische behandeling kreeg de agent een verwijsbrief mee voor verdere controle op afdeling spoedeisende hulp. De verdachte is nog voortvluchtig. De politie sluit in het onderzoek meerdere scenario's niet